Zo dan. Schrikken. Wat doe je nou? Heel lang. Deze man. Gekheid. Eentje nog een pet of niet? Yep. Ik go city. Oh, ik heb gewoon heel aangekleerd in mijn eentje. Zit hij? Ja, Kut. ik kan echt geen flikken meer, hoor. Ik ben er klaar mee. Ik ga gewoon geen voor flikken. Go city. Vier kills al. Short. Yep, short. Even de ace. Ja. Mooi. Netjes.